Hallo allemaal, super leuk dat jullie er kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik ben Noralie en vandaag ga ik dit heel leuke grote pakket unboxen. Ik had het oprecht niet zo groot verwacht. Dus zijn jullie benieuwd wat hierin zit, vergeet dan zeker niet te abonneren op mijn kanaal. En geef deze video alvast een dikke duim omhoog. En laten we heel snel beginnen. Het pakket komt van Agradi, zoals jullie kunnen zien. En ik had dus Patrick spullen besteld. En ze zijn vandaag aangekomen. Maar kijk even hoe groot die doos is. Ik had dat niet zo groot verwacht. Maar ik ga dus de doos even open doen. Als het hier ligt. Oké. De doos is open en kijk wat er allemaal in zit. Allemaal van die plastic dingetjes. Van die dingen. Oké, zo ziet de doos eruit. Dus er zitten heel veel van die dingetjes erop. Van die bowl dingen. Zodat niks beschadigd geraakt. En dan zie ik hier een boekje van De Winter van Agradi. Met allemaal productjes erin. Maar ik ga dan nu uitgebreid laten zien wat ik heb besteld. Ik ga nu laten zien wat erin zit. En let niet op deze plant. Als eerste heb ik dus heel veel van deze dingen. Die maak ik zelfs allemaal kapot. Oeh, dat ziet er zo leuk uit. En dan dit boekje. Eigenlijk het enige wat ik nodig had was een zweepje. Dus ik heb dit zweepje. Zo, dit zweepje met een handvat eraan. Het is normaal gezien een korte zweep, maar ik weet het niet zeker. Ik denk het wel, jawel. Het is een korte zweep. Als ik me niet vergis. Want een lange zweep is veel langer. En dan kan ik daarmee rijden. En die is gewoon zwart en heel mooi. Dan als volgende heb ik zo een... Zo'n magic brush borstel. En die is echt wel zacht. Dat staat op soft, dus dat is zacht. Normaal heb je toch volgens mij ook zo van die ruwe. Maar deze voelt wel heel goed aan. Dus ik hoop dat de paardjes er blij mee gaan zijn als ik het met deze borstel borstel. En het is ook een heel mooie groene-achtige kleur. In het beeld lijkt het eerder blauw, maar het echt is al een beetje lichter en zo een beetje groenig. Dan als volgende heb ik een haarborstel of een manenkam, want er zit altijd heel veel klitten in de staart van de paardjes en dan kan ik gewoon hun staart mooi uitborstelen en dan gaat de stroom er misschien ook makkelijker uit en ja, ik vond het gewoon wel leuk en die is ook niet zo heel ruw, zo ziet het eruit. Het is gewoon heel simpel en heel leuk. Dan als voorlaatste heb ik dit. Oh, dat is eigenlijk een hele grote beurs. Ik had iets kleiner verwacht eigenlijk. Maar dat is... spray. Oei, ik mag het etiket er niet afhalen, want het scheurt dan. Dus dat is Code Shine. Dus normaal is het anti-klitspray volgens mij of zoiets. Ik weet het niet zo goed. Wacht, hè. Ah, dat is voor de huid glanzender te maken. En de manen en staart. Dat maakt dat zacht en zorgt ook gewoon dat de klitten weggaan. En dat ruikt eigenlijk best wel lekker. Dus hier ben ik ook blij mee. En dan als laatste heb ik iets heel leuks. En dat is een halster. Dit is een heel simpel halstertje, maar ik vind hem wel echt heel leuk. En dat is deze, de blauw halstertje. Het matcht ook een beetje met de borstel, want het is ook blauw. Dus als laatste heb ik dit halster. Met een halstertouw. Echt heel leuk. Ik ga dit even afhalen. Als ik het eraf krijg. Ja, zo. Dus dat is dit halster. Dit is in de maat kop. Dus dit is eigenlijk voor een... Ik weet niet, het is niet voor een paard, want dat was full, denk ik. En het is ook niet voor een pony, zo'n beetje tussenin. Niet zo groot, maar je kunt het ook zo... nog een beetje groter maken en wat kleiner. Dus die is echt wel heel leuk en simpel, wat ik al zei daarnet. Zo, ik weet niet hoe het werkt. Zo, hè. Ja, zo werkt dat. En dan kun je hier je halstertouw in hangen. Ja, ik ben er niet zo heel goed in, want ik heb zelf geen eigen paard. Dus ik denk dat dat zo moet. Ja, en dan hier een halstertouw. En dan heb je zo je halster. Ja, dat heet.
En dat is wel dezelfde kleur. Dat is echt super leuk. Dan was dit alweer de video voor vandaag. Ik hoop dat jullie het een heel leuke video vonden. Vergeet zeker niet te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik jullie binnenkort weer terug. Doei!